Is het al slagen met die bekende Fries nog net? Ik heb ze nog niet te pakken kunnen krijgen. Waar hast onder de oren bellen dan? Waar hast op bezocht? Ik heb geprobeerd, maar die reageert tot zover nog niet. Is het een grap of wat is dit, joh? Nee. Ik kan het net zeggen, dit, joh. Geweldig. Ik zie het vanmorgen op een fiets en ik dacht echt van... Misschien mag ik maar gewoon zeggen, dit is het einde van het seizoen van het vloggen. Want ik vind het maar verrotte koud op strijden. Maar goed. Ik ben nog één keer. Dus ja. Just meeting the city. First time here. First time here? Yeah, we're tourists. And where are you from? We're from Venezuela because we are staying in Grout. Where in? So in Grout is a city like 15 minutes away from here. Yeah, okay, yeah. So You came all the way from Venezuela to go to the Netherlands? actually from Canada. Oh, from Canada? Yeah. Oh, okay. So But why did you want to come to the Netherlands? because I have a son here in the Netherlands. Oh, okay. That's right. Thank you. That's nice. Ja, we gaan even shoppen. Oh ja? Ja, En waar ga je voor shoppen? Wat ga je kopen? nou even voor kerst kijken. Of voor de kerst? Ja. Oh. Je moet een goede kerstoutfit hebben. Ja, nou, kerstcadeautjes. Oh, zo. Ja. Oh, ja, sorry, dat is heel slecht voor mij. Vrouwelijk denk kleding. Nee. Oké, wat voor cadeaus ben je nou op zoek? Ja, dat ga ik niet vertellen. Oh, is het geheim? Ja, straks zien ze het. Is het last clear, meneer? Hallo meneer, is het last clear? Is het last clear? Geen idee. Je weet het net? Nee. Oké. Hoeft het niet op hoor. Oh nee hoor. Geweldig. Hallo, mag ik iemand vragen? Doe je hoor. Wat zei je? Nou ja, dat zien ze meestal laten, toch? Ja, dat was ze, ja. Nou, en wat denk je? Doog ik wel net? Nou, denk je wel. Jezus. Wat vind je van de Friese vloggen? Nou, zei je. Nou, wel grappig. Ja, ook grappig. Oh. Nou, Ja? Het zei mij helemaal niks. Nee, ken je het net? mem komt nooit op YouTube. Je zit nooit op YouTube? Nee, heb je tijd voor, je bent druk, hè? En hij wil ook inspreken op inspreken.nl? Nee. Nee? Nee, dat ga ik dan net Maar niet. waarom net? Want ik had het idee, Rob hield het meestal op, maar ik zou nooit iemand die het doet. Dus ik denk van, gaat er iets net goed? Nou, sorry, ik ging het net weer door dacht. Op inspreken.nl, ik heb mooi Fries gezin inspreken en dan kunnen we letterlijk gewoon een Fries praten nu is smartware. Oh, wauw. Ja, dat hoor je toch al net al. Bliksem. Nou, ik zie dat eens even zien als Ja? ik het onthoud dan natuurlijk. Hè. Dat Ja, is nou, bij mij ook... inspreken.nl, dat mag toch onthouden? Ja, toch? ja, maar dat is een beetje een puntje bij mij les. Ik vind alles. Oh, doe je het toch? Ja, ik Oh, vind alles. Misschien maar we dan iets bedenken, want het is heel makkelijk te onthouden. Kerst. Nou, dan moet je vaker Facebook kom ik Oh, wel gewoon vaker erop zetten. Ja, vaker erop zetten. Nou, een goede tip. Nou, Ja, dank je wel. gewoon even een schop onder de kont, ja. Ja, de meeste schop onder de kont, ja? Ja. Gewoon, hup, hey. Wat was dat, joh? Inspreken! Inspreken! Zo, jongen. Wat was dat? Inspreken nou! Inspreken nou! Gas! De tonger. De tonger. Oh, ik ben zo wurg. We moeten even stilstaan. Maar ik denk dat jij dan al een keer zei dat het inspreken moest? Ja, dat zal heel vaak zijn. Ga ik het toen De net zijn? tonger. Ga ik het vorige De week... tonger rommelt in de vietten. Nou ja, als er geen traap voor de beul gaat worden, dan zoek ik maar gauw inspreken, hè? Want anders kom ik bij die del. Geweldig. Een stukje mooie muziek erbij. Ga ik nog wat zin, want... Hé, Sinterklaas, zeg ik. Oh, dit is Sinterklaasfestjes, maar... Jingle Bell. Zeker, ja. En hier is gitaarmuziek, mijn gezang. Ja, dat was de Leeuwarden Paus. Helemaal loes hoor. Ja. De Leeuwarden Paus was het de vorige keer. Nou ja, goed, die zat wat te koud vinden. Hè. Dus kijk, dit zijn dappere strijders door de weer en wind. Een beetje pauze maken. Een beetje pauze. Ja. Hoe lang spelen jullie dan achtereen? Sorry, ik niet veel begrijp Nederlands. Oh, oké. Klein beetje. Ja, Waar komt u vandaan? Bulgarije. Oh, Bulgarije, oké. Ja. Dan Bij heel- die gisteren, ja, ook nog een keer van de... Ik ga kijken in die video. Ik vond spelen. Welke Hier. video? Ja? Jij video. Maar Ja, ik had een video gisteren. gemaakt, ja. Ja, maar geen internet dit moment. Oh, heb je geen internet? Oh, Ja. oké. Was is dat jetzt? Wat zei je? Ja, was is das jetzt? Dit is... Ich kann praten Nederlands besser. German für mich. Oh, je spreekt door oud Duits. Ja. Ja, natuurlijk.
Aber die sind helemaal von Bulgarien hierhin gekommen um zu spielen? Ja. Ja? Ja. Warum? Voor Weihnachten. Oh, voor Weihnachten, okay. Und dann nur in Leeuwarden? Ja. In Leeuwarden, in Frankfurt, Mannheim, Berlin. Oh. Ganz Europa spelen muziek. Die tijd is het alweer, hè? Je kan alweer Kriesbeem een keertje. Goeiedag, mag je wat vregen, meneer? Ja? Jo, ben je de Kriesbeem verkeerder? Ik ben even... Oh, je bent nog niet. ik ben even de Je gaat pauze. pauze. Even de mond leeg, goed? Ja, best, dan wacht ik even, ja? En wacht nog. Oh, ja. Ja, alles er al. Tja. Nou, heel benieuwd. Hoe gaat het met de verkeer? Ben je meestal al een beetje touwen bij hem? We zijn woensdag begonnen en nou ja, het druppelt een beetje door en de topverkopen die hopen we volgende week te krijgen, vooral volgende week zaterdag. Nou, je had wel belang in aan een kerstboom. Sorry, I not understand you. Oh, what language do you talk? Ukraine. Ukraine. Oh, sorry, I don't speak Ukraine. But you are looking for a Christmas tree? Yes. Yes? I want small tree. You want a small tree? Yes. Well, this man here can help you very well. He knows everything about the trees. Okay. Maar ik dacht vroeger altijd van dat mensen pas na Sinterklaas een kerstboom gingen kopen. Of is dat, nee. Nee? Nee hoor, nee. Tegen deze tijd is dat al niet meer zo. Oh, oké. Nee. En zoek dan een hele grote boom of een kleine boom? Middelmaat. Ja, een beetje middelmaat. Dat zou een middelmaat kunnen zijn. Oh, die ja. ja. Hij heeft een mooie jas aan. Dit is wel echt een oldschool jas, of niet dan? Maar zijn echt een hardcore liefhebbers. niet aan. Nee, hij zit in mijn tas. Waarom Kun je zit je wel- Aussie in je tas? Omdat het een koude dag is. Ja, oké, fair. Maar... Damn. Hé, maar zijn je hardcore fans dan? Zijn je echt van... Wat zijn we aan het filmen? Ja. Worden we gefilmd? Ja, ik maak even een video. Ik vraag het vaak aan mensen op straat even. En dan, oké. Dit viel me op. Ik denk van nou, iemand met een jas aan waar ID&T op staat. Ik ben zelf persoonlijk weer een beetje een early of een Frenchcore persoon. Sorry, en? En ja, early of zo. Ik vind nieuw uptempo eigenlijk kut. Oude uptempo is wel geweldig eigenlijk. Ja. Dat is eigenlijk wel gewoon het enige wat ik erover te zeggen heb. Hoe is het met u? Ja, best. Hoe is het met die? Nou, best. Ja? Ja. Je bent weer de Mac West of niet? Ja, zeker. Lekker. Ja? Lekker. Ja. Vind je het lekker? Ja, heerlijk. Was het een voldaan gevoel? Ja, zeker. Wat was dat gewoon? Oh, chili chicken en een spicy McChicken. En nog een lekker ijsje. Ja, mooi, wel twee dingen. Ja, zeker. Dus even goed van naam zijn. Ja. Je zou het naar de Mac of was ook van oorensnacks? Nou, wel vaak naar de Mac, wat ik zeg. Ja, hè? Ja. Wat is er dan beter dan een oorensnackbar? Ja, het is gewoon snel. Wat brengt jouw joet in de stad? Ik heb pauze van het werk. Oh, is de pauze van het werk? Ja. Oh, wat leuk. Ja. Het is nog een blokje om. Ja. Oké. Even een blikje energy heljen om de dijk erop te komen. Oh ja? Dat is het wel nedig. Ik vind Alex stiekem echt gewoon lekker, ja. Ja, oké. Wat voor energy drink? Was het echt het merk energy drink? Of Nee, zij zij je bij de Spar als ze van die mooie blikjes voor €2 wie het volgens mij. Dus Ja. daar kom ik voor. Oh. Nou ja, ik weet nog langs pauze was, maar ik zit er net te lang op horen. Maar Nee, volgens mij is er echt markt. Dus ik zal nou nog even een lekkere warme wafel. ja, natuurlijk. Lekker gezond bezig, jongens. Energy drink en wafels. Ja. Heel goed idee. Nou, super hé. Dankjewel hè. Hey, goeie dag. Oké, hetzelfde. Hoi. Oh. Dit. Ja, ik fluit naar alle vrouwen. Ja, joh, fluit je maar wat rooien. Zet mij er maar niet op. Nee, wat dan? Nee, ik heb een hekel aan je. Handelingen? Haas. Komt ze uit Haas? Ja, zeker. Ja, hè? Ja, Is dat leuk? ik vind het wel leuk. Jij toch ook? Je doet toch niks stil voor je vocht? Je doet net binnen staan. Ik vind het wel grappig hoor. Ja, is het leuker dan Jout? Nou, ik vind Leeuwarden ook wel leuk, maar eens in Harlingen, altijd in Harlingen, toch? Is het zo? Ja, dat vind ik wel. Oh, dat is toch echt het Harlingen gevoel, ja, ik word. Ja. En, ik denk hè, zoek ze. Maar wat bent hier dan in Jout dan? Een squal of zo? Ja, het NL Stende. Oh, zo. HBO ICT, dus Oh, jij was niet zitten? ja, zeker. Oh, als een flat van zijn werk, hè? Ja, De baangarantie die er wordt, denk ik. En Dat denk ik ook wel. Wat was dan net doen in de ICT? Wat is die doel? ja, wat is mijn doel? Met computers knutselen. Zo. Ah jongens, succes hè.
Wat jullie hier nog iets zijn. Ja, it's tea time. It's tea time.